Zo. Ik moest toch een partijtje nodig naar de wc, dat wil je niet weten. Nee, het was gewoon nep, het was gewoon een geintje dat ik dan naar de wc ging, dat ik dan uit de deur kom. Want ja, mijn achtergrond is een wc, het is logisch, hè. Nou mensen, vet dat jullie kijken naar een splitsplinter nieuwe video hier op mijn kanaal. En vandaag ga ik dus de raarste video ooit maken. Ik hoop dat het gaat lukken trouwens, want ja, ik denk dat het wel gaat lukken, want ik ben zelf altijd wel een beetje raar. Maar ik ga toch even wat uitleggen wat hartstikke belangrijk is, dus blijf lekker kijken. Het gaat over een team. Een team, mensen die sterker worden samen. Het is gewoon leuk, je hebt het veel gezelliger. Het team heet Collectief. En dat doe ik samen met andere YouTubers. En we gaan samen tips geven aan jullie en aan elkaar. Dus dat is super leuk, hè? Gezellig, ja. Dus ik heb een pagina waar je lid op kan worden. En als je daar lid op wordt, dan ben je eigenlijk een soort van familie van ons. Van het team Collectief. En dan zijn we samen een familie. En dan kunnen we een kerstkransje eten samen. En we kunnen koffie drinken samen. Dus dat is hartstikke gezellig, toch? Of niet? Nee, dat is totaal niet gezellig, Arthur. Dat weten we ook allemaal wel. Of jullie even lid willen worden op het Facebookpagina lid ding. Ik weet niet hoe je het moet noemen, maar jullie begrijpen me vast wel. Het staat in de beschrijving en dan kan je lid worden en dat is super cool. Want dan kan je berichten naar mij sturen en dan kan je me stalken. Dat is toch geweldig, dat is toch leuk, hè? Hè, mensen stalken. Dat is super cool. Zeker, dat is echt leuk, hè? Ja. En dus het volgende iets, ik heb nog één ding om te zeggen. Trouwens, nog twee dingetjes trouwens. Ik lieg gewoon tegen de kijkers, dat mag echt niet hoor. Ik heb dus een website wat mijn broer dus runt. En hij heeft er hartstikke veel tijd aan besteed en ik vind het super cool. Dankjewel Daniel daarvoor. Je kan dus op mijn website gaan, hij is nog niet online. Hij komt volgende week dinsdag online. En dan kunnen jullie allemaal kijken, daar staat dus allemaal leuke dingetjes, mijn video's. En nog andere leuke dingetjes. Het heet dus hashtag Secret Project. En dat is dus een project dat ik iedere maand een video upload met effects. En dus dan kunnen jullie al even kijken hoe ik die effects maak. En dat is echt super leuk om te zien natuurlijk. Ik kan gun effects maken. Het is super leuk om te zien. Dus gewoon naar mijn website gaan. En dan kan je dus de secret video zien. Jij daar, op dat computerscherm. Jij daar, ja daar zo, ja. Je mag gewoon... Oh, sorry. Je mag naar mijn kanaal... Je mag naar mijn website gaan. Het hoeft niet, het is niet verplicht. Maar het zou hartstikke leuk zijn als je dat zou willen doen. Laat ik even mijn hoedje erbij pakken natuurlijk, hè. Zo. Het is natuurlijk super cool dat je mij kan volgen op Twitter en Facebook en Instagram. Als je dat nou doet, plaats dan even een reactie op die social media's wat voor video's ik moet maken. Want ik vind het leuk om te zien wat jullie leuk vinden om te zien. En misschien ga ik dat dan wel maken en dan is jouw video op mijn kanaal. Dat is toch super cool? Dat is echt super cool, jongen. Dat is echt super cool. Dus als jullie nou vet ideeën hebben, dat kan je zeker achterlaten op Facebook of Twitter of Instagram. Staat in de beschrijving, geen zelfpromotie. Zeker niet, nee. Als het maar is zelfpromotie, hè? Zou leuk zijn, hè? Jezelf promoten. En ja, dat wou ik even kwijt. Ik wil soms dingetjes kwijt en dit wou ik kwijt aan jullie. Eigenlijk wil ik helemaal niet afsluiten. Ik hoop dat jullie een beetje genoten hebben van deze video. Als jullie dat nou leuk vonden, doe dan een duimpje omhoog. Want dat zou ik super vet vinden. Laten we gewoon de 20 likes halen. Dat vind ik echt een mooi getal. Ik vind dat zo super mooi. Dan moet ik opeens een traantje laten. Snap je wat ik bedoel? Ja, jullie snappen het wel. Plaats een leuke reactie wat ik voor video's moet gaan maken. Dat is misschien leuk. En daar kan je dus je berichtje sturen van... een liefdesbrief of zo. Leuk. Ook leuk. Hè? Dat is super leuk.
Nee, plaats gewoon maar een reactie welke video ik moet maken. Dit gaat de verkeerde kant op. En als jullie dat gedaan hebben, dan ben ik hartstikke trots op jullie. En jullie zijn gewoon super bazen. Ik heb gewoon de 400 abonnees. Ik kan het nog steeds niet geloven. En ik vind jullie gewoon super cool. Ik weet nooit hoe ik moet afsluiten. Doei, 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 doei. Zou ik gewoon even dit doen?